eerste vertaling van deze avond aankondigen. En Rosita die spreekt vloeiend Kouters. En ik weet niet of jij het al weet, maar ik las onlangs in de Volkskrant dat het Kouters officieel tot de derde Nederlandse taal is uitgeroepen. Behalve het Nederlands en het Fries hoort er ook het Kouters bij. En er is zelfs op de Universiteit van Utrecht de faculteit Kouters in het leven geroepen. Dus let even op, want je gaat er meer van horen. Rosita is, ze heeft de Kouter eigenlijk verlaten, een beetje, dat is een beetje heiligschennis natuurlijk, maar ze is getrokken naar Hulst en ze heeft, dat is niet gelogen, ze heeft zeker 3/4 van Hulst opgevoed. Eigenlijk is het goed gekomen. Eigenlijk is het goed gekomen. Zij heeft op de Robbedoes gewerkt en het is ook een echte Robbedoes, dat zou je straks zo merken. Haar grootste passie is het vertellen en schrijven van verhalen. Dat is begonnen met kinderverhalen. Daarna korte verhalen voor volwassenen. En de langste korte verhaal, kijk, een normaal kort verhaal is een bladzijde of 10. De langste korte verhaal, dat begon ze aan het schrijven, dat was een familiekroniek. En dat lukte niet in 10 bladzijden. En dat is uiteindelijk een kort verhaal geworden van 60 keer 10 bladzijden. Het is in de bibliotheek, we zien de bibliotheek, medewerker niet, maar het is in de bibliotheek verkrijgbaar en de boekhandels is te koop volgens mij. Ja. Dus dat korte verhalen van grote en kleine mensen. Dit verhaal, wat ze nu gaan vertellen, dat is een, het deed mij een beetje aan het Zeeuws-Vlaamse volkslied denken, weet je dat? Ja. Want het Zeeuws-Vlaamse volkslied, dat weet je allemaal, dat is van hier tot Montenesse. En dit verhaal speelt zich af van Hulst tot aan Katzand. Dus het is een verhaal van Hulst tot aan Katzand. Het is een soort jaren 70 roadmovie, hè? Zoiets als Easy Rider, maar dan anders. Kijk, dat bedoelen we maar. Het heet De Brug naar het Verleden. En dames en heren, een warm applaus voor Rosita. Goedenavond, beste mensen. Dan vond ik het toch wel heel leuk om te duren dat het Kouters, dus in de 3 talen van Nederland, dus de dialecten daarin. Want zelf vind ik het Kouters het schoonste dialect dat er bestaat. En dat hadden we mee eens zijn als straks mijn verhaal uit is. En toen ik bevrogen werd om niet te komen vertellen, dan had ik daar veel goesting in. Het was al lang geleden dat ik in IJsendijken geweest was, dus ik dacht, dan kan ik er eens naartoe zitten. En laten we eerlijk zijn, IJsendijken is toch wel een van de schoonste plaatsjes in Zeeuws-Vlaanderen. Alleen samen met ons te brengen. En met Nederland. En weet je hoe dat ik Zeeuws-Vlaanderen altijd noem? Het Florida van Nederland. Weet je waarom? We hebben de meeste zonuren en de meeste mensen. Alleen, dat dacht ik wel. Dat een van die van de week op de televisie, dat dat niet waar is. Dat dat in de Achterhoek is. Dat is de meeste mensen hebben. Maar wij hebben nog altijd de meeste zonuren. Dus toen ik naar hier mocht komen vertellen, was ik daar heel blij mee. Alleen het thema, bruggen, ik dacht, we kunnen daar nou vertellen over bruggen. In Zeeland zijn er wel genoeg bruggen, zijn, maar ja, bruggen over de weg, over het water. Dan kun je ze afbreken en bouwen en weet ik allemaal, er stond er dikwijls vuur. Die was dat van enkel. En spreekwoordelijke bruggen, een brugslaan, een ezelsbrugje, waar je dan ook eens kijken. Over de brug komen en zo, enfin, ken je nog. En bruggen betekent verbinden. Bijvoorbeeld, we stonden wel eens voor, die van Sassuentage en die van Slosstil. En heel lang geleden, Rene is met mijn kleine mannen wel eens naar Katzand. Ja.
En ik woon toen, wel, dat stond ook wel eens brug voor de brug, was wel schil toen, maar even, want toen was die dingen door de tunnel nog niet. En ik woon toen een Simparker Duizend. Je kent er wel, je met die motor van achter en die koffer van voor. En die koffer, die kon ze daar open doen met een hendel onder het dashboard. De duim was open en het trekken was dicht. En in mijn rostverhaal had ik het met wel eens om dat dicht te trekken. En dan vloog onderwege ineens die klep omhoog. Dat was verschieten zo, want daar zit ineens niks niet meer. En dan moeten we langs de kant zien te geraken om die klep dicht te doen. Ja, het was wel een pauze, misschien wel een derde of vierde ons, maar we wonen het ook. En ik had toen 2 kinderen, ik was een weduwe met 2 kleine mannen. En dat was toch wel gemakkelijk als ik het een en ander wist van de onderhoud van een auto. En dan was ik een schoonbroer die werkte in een Simca-garage. En die heeft mij geleerd hoe dat ik naar de water en de oliepijp moest kijken. En hoe dat ik daarbij moest vullen. En hoe dat ik een platte band moest verwisselen voor even nog iemand. En ik moest er allemaal goed mee overwisselen, maar dat ging mij wel best wel goed af. Alleen een band verwisselen, dat ik nooit moeten doen. Niet dat ik niet eens onderweg met een platte band gestoken ben, maar als ik daar bezig was met die krip, dan stopte er altijd wel een auto met een bereidwillige vent op mijn telefoon. Hij was nog jong toen. Maar toen ik wat ouder werd, en heb ik dat ook niet meer moeten doen, want toen kreeg ik zelf een vent. Maar wel, dus met mijn kinderen zijn ik dus wel eens naar het zon. En daar gelijk dan met zo'n hele berust. Wat wijzen wat er allemaal mee moest. Een koelbox. Met eten en drinken. 2 kalebassen met badlopers, strandlopers, zwemgrief. Ja, mijn bikini er dan niet veel plek in, want dat was toen al kort van stof. Maar ja, een stretcher, een parasol, een windscherm. En in die koelbox zat ook nog drinken voor onze noodsusje, want die ging ook altijd mee. Van dat die zag, dat we ons geleerd mochten om met de auto weg te wonen, dan ging die voor me zitten en dan keek die me aan en dan zei ik, hij kon niet pijzen dat ik maar hier alleen thuis kon lopen. En van dat ik die portier open deed, dan zat hij al op de achterbank. Even over Sascha. Dat was een hele slimme hond. Dat was de moeder, dat was een pointer en die vader, en die was vreemd gewoon in een brak. Of omgekeerd, dat kan ook. Maar ze had dus wel toonde genen en een hele lijf. En dat kostte nog gewoon uren als we in ons langs de vesting gingen wandelen. En er zaten pielen in de kant. Daar was ze pas content als ze al die pielen in het water gejogen hadden. De eerste jaren van haar leven was ze niet getroffen. En toen ze een jaar of 2 was, toen is ze door de politie van de snelweg gehaald en had de zin in de neuzen gekocht. Onze vorige hond die was al juist overleden en mijn kinderen die hadden zoveel verdriet. Oh. En ik had er zoveel compassie mee dat ik zei, wel, ik krijg een andere hond. Maar ja, een paar weken een hond in je huis van, vond ik dat al gemakkelijk, zonder hond tegen elkaar. Die moest even stofzuigen en zo, bekend dat. Maar ja, beloofd is beloofd. En dus ging ik met mijn kinderen naar de neuzen, naar het tassie van een andere hond. Door weer weer verwelkomd door het lawaai van zenuwachtig blaffende honden. Alleen Sascha, dat was de enige hond die er als je wel rustig op een gemakje zat te kijken naar de passerende potentiële bosjes. Ik stak mijn hand door dat dekken en ze lekte mijn hand. En ik was gelijk verkocht. Alleen, we mochten er ook niet meenemen, want ze gingen eerst proberen om er een vorige bos op te sturen. Maar toen we na 2 weken eindelijk telefoon kregen, dat we ze mochten komen halen, dat was precies alsof er een geliefd familielid zijn entree deed in ons huis aan. We hadden een nieuwe man gekocht en een schuur dekentje en bakjes voor uit te eten en te drinken en een heel schuur riemeke.
Enfin, we hebben er nooit gespijt van gehad, want het was echt een geweldige hond. En nou, hè, nog 37 jaar, ze was 12 jaar toen ze stierf. 37 jaar hè, aan de foto nog altijd bij ons op de muur. En dus ging ze dus vandaag eens mee met ons naar Katzand. En zat ze tussen mijn kinderen op de achterbank, gepakt en gezakt, een koffer vol met van alles. En toen we eindelijk de brug overboden, dat is juist weer, kwam er een motoragent nevens mij rijden. En dan dacht ik, ze rijdt eruit nog toch niet. En die keek als ik mijn dashboard dochter. En ik dacht, dat kan je op zijn eigen meter toch ook wel zien hoe direct aan ik reed. Maar ja, dat kan ook nog mijn mini-rookster geweest zijn. Nee, dat weet ik niet, hè. Dat kan niet. Maar ik mocht me eigenlijk wel zorgen, hè. Of dat we toch wel dicht genoeg tegen de duinenkosten gelopen om te parkeren. Want ik moest er niet aan pijzen om je allemaal van grief en heel hebben te moeten sjouwen. En ik wou gelijk, hè. We kwamen er en op de kust was alles volzet. Ja, er zat niet zomaar op dat Jotos veel met te volgen. Hè? En dan reed hij wel een pad in, waar dat er niet in mocht, er stond een boot. Hè? Maar ja, iedereen voor mij deed dat, dus ik dacht, ja, dat zal gedoofd worden zeker, redelijk als ze dat zitten ook noemen. Tot dan een oma Gent op een opa-fiets, Jotos firma, zou wel stoppen, 3 stegen zee en dan mochten ze weer deur rennen. Dus ik had nog met papieren bij me voorgezocht en toen ik bij mij kwam, draaide ik dus ook van mijn rondje naar beneden. Ik liet hem mijn papieren zien, ik keek hem nog heel even naar en zei, mevrouwtje, u weet toch dat u hier niet in mag rijden? U heeft dat bord toch wel gezien? Ik zeg, ja, maar iedereen voor mij deed dat, dus ik dacht, dat zal mogen zeker. Nou, voor deze keer krijg ik alleen maar een waarschuwing. De volgende keer gaat u dat veel geld kosten. En sinds dat ik dat zie, stak hij zijn kop, duwde dat weer ronken, en met een auto, zonder mijn kleine mannen op de achterbank. En hij zei, jullie moeder is een gevaar op de weg. Sascha Gronde. Allee, dus ik ga mee. Ja. Ondanks alles vonden dat er om een uur toch nog een flexie, dicht tegen de duinen, dat we dus niet zo ver moesten lopen. En konden we zo rap uitgebreid installeren op het strand. Windscherm opgezet, kent dat wel, maklopers, kleine mannen. Had ik courier zwemkleren aangedaan, dus dat kost ik ze van ver goed zien. En eigenlijk was dat niet nodig, want Sascha moest ik er oppassen. En dus kost ik me op mijn gemakste neerleggen op de stretcher, mijn uur dicht doen. Sascha die was vastgebonden met een riem met een stretcher. En dan deed ik die ultra dunne spaghettibandjes van mijn bovenstukje dan los. Zodat er geen lelijke witte strikjes op mijn bruin velkje zo komen. Maar ineens lag ik een einde verder in het zand met die stretcher bovenop me. En mijn bovenstukje lag nog een einde weg. Maar wat er nog gebeurd? Er was een andere hond, ons territorium wat te dicht genaderd. En Sascha die was met een rug naar voren gevlogen en die wou mij met stretcher en al meegesleurd. Dan lag ik er ineens met mijn witte borsten, maar ja. Ja, voor de rest was de middag wel zonder incident tussen. En toen we de boel weer opgebroken waren, zat Sascha weer als sieste op de achterbank in de auto. Of dat we onderweg nog last had aan Van Brugge, dat weet ik niet meer. Wat ik nog wel weet, dat is dat er heel heet was in de auto. Toen hadden we nog geen airco, hè. En alles knarste en schuurde van het zand. Nou, als je heel dikwijls gingen we niet naar Katzand, want dat was veel te ver. Want meestal gingen we naar Perkpolder. Dat was wat dichterbij en we hadden ook geen last van Brugge. Maar wel moest altijd dezelfde hoeveelheid grief moest mee. Hè? Ja. En we moesten ook zorgen dat we er wat in tijd zwoeren, want de Belgen die wisten ook waar dat Perkpolder lag. En met zee lag heel de Belgische kring en alle van Antwerpen lagen er op Perkpolder. En die installeerden er ook mee, heel uitgebreid met kampeertoffels en kampeerstoelen en zo.
En dan op de middag weer, daar kwamen de grote thermoskannen koffie op tafel. En dat kostte niet alleen de zonnebrandcrème gerieten, maar ook de Belgische koffie, de Belgische pistolets, en de Belgische koffiekoeken. En na de middag weer, daar ging de koelbox nog eens open. En dan kwamen de jupilertjes en de duveltjes. Als uit een duveltje uit een dus tevoorschijn. En dan kost je ook via de Belgische transistorradio's kosten meeluisteren naar de Tour de France. Dat gaat er dan over heel erg over. Zoals ja, die lieten daar gewoon loslopen als die groter was. Dat kost nog in die tijd. En die zou wel op de kleine mannen passen. Dan liep ze als over de weer en goed in de water als we kijken naar die kinderen. En als ze naar een goesting wat te ver in het water ging, dan vloog ze er heel erg blaffend achter. Dus ja, dan moest ik overeind komen en eens gaan kijken wat er aan de hand was. En als we dan naar huis gingen, heel die noten die zat onder de slik en het zon, dat kunnen we wel pijzen. En dan moesten we die non buiten eerst afspuiten in tuinzon. Dat deden de kleine mannen altijd, want dat vonden ze leuk. En ik moest daar niet moeten uitkussen, maar die was spuitbekleding, dus dat ging nogal gemakkelijk. Dat was niet zo'n punt. Maar wat ik wil zeggen, welste mensen, en als jullie heb ik van een soort brug gebruik gemaakt om terecht te komen bij een vrouw over mijn kinderstondentijd en onze hond. Bedankt.